kijken naar bouw je eigen toekomst. Want zelf heb je daar grote invloed op. De jeugd in het algemeen, groep 7 en 8, die moet bouwen aan de toekomst, nu al ermee bezig zijn. Ook al weet je het nog niet, maar je moet wel nadenken wat je wilt en alles lukt als je het echt wilt. Ik vind het belangrijk dat kinderen, net als ik, een beetje zicht hebben op hun doelen en hun dromen. En ook het gevoel krijgen dat ze die echt wel waar kunnen maken. Hebben jullie zin in wat bouwpower? Wat ik belangrijk vind is dat een kind het gevoel heeft, ik ben wat waard. Ik kan wat en misschien heb ik het nog, weet ik nog niet precies hoe het werkt, maar het zit erin. En als ik het maar doe, als ik het probeer, dan kom ik ergens. Het is eigenlijk het talent ontdekken, want die ben eigenlijk, die ben al natuurlijk naar school, die ben bezig met een opleiding. Maar we gaan al onze dromen, we gaan al onze talenten, maar daar komen we nou straks achter, omdat we er nou gaan. Wij gaan ons uiterste best doen om jullie de geheimen te verklappen van hoe je kunt worden wat je wil worden, hoe je al je dromen uit kunt laten komen en hoe je je wensen en doelen kunt bereiken. Jullie zijn de denkers die het belangrijk vinden dat je nauwkeurig werkt, dat het precies gaat zoals je wilt. We zijn erg blij dat jullie er zijn, want jullie maken de fantastische plannen. Ja, wanneer je met de groep mee gaat lopen, dat je dan niet altijd je eigen keuzes maakt. En ik denk dat dat voor heel veel klassen en heel veel groepen jeugd heel belangrijk is. Blijf je eigen droom najagen. Je weet soms zelf heel goed wat wel en wat niet kan. Het is juist mooi om te ontdekken dat jij uniek bent en je eigen dingen moet zoeken.